Het zeehondencentrum in het Wek had zo'n hier een soort Japanse fans erbij kregen. 24 zonen kennen meestal de zeehoen via een livestream besjen en dat voelt bij de Japanners goed in de smaak. Ze zien er wel schattig uit. In het Japans noemen ze dat kawaii. We hebben ook begrepen dat de Japanners de zeehonden, als ze rechtop drijven in het water, dan doet het ze denken aan een theestengeltje. En dat heet in het Japans chabashira. Dus daar gingen ze ook helemaal goed op. En dat is volgens mij een teken van geluk in Japan. Dus daardoor heeft het denk ik ook wel aangeslagen. En om dat te vieren en Japanners even in het zintje te zetten, organiseert het zeehondencentrum Japaniversary. Een van de dingen die dienen wordt is een online veiling. We merkten dat heel veel mensen gewoon een echt tegeltje wilden uit de baden van Pieterburen. Dus we zijn letterlijk daar naartoe gegaan een paar maanden geleden. En toen hebben we de tegeltjes eruit gebikt eigenlijk. Echt als een soort item, als aandenken uit Pieterburen kunnen mensen dus hun eigen tegeltje kopen nu in onze veiling. Ons YouTube-kanaal is destijds van 3000 volgers gegroeid naar 425.000 volgers. Dus die kijkers die zitten er nu nog steeds. Ze kijken dagelijks naar onze livestream om de zeehonden te volgen. En we ontvangen nog steeds veel steun vanuit Japan. En daar zijn we gewoon ontzettend dankbaar voor.